En guys, hier ben ik weer. Ik heb hier een OV-kaart. Die is helaas in de droger meegegaan. Dat is niet al te best voor. We gaan hem eventjes opwarmen om te kijken wat er gebeurt bij de magnetron take 1. Kijken of het kaartje weer goed kan worden. Doe het deurtje even open. We leggen het pasje er even in. Doe het deurtje even dicht. En dan zeggen we... Oh! What the fuck doe je? De vonken eraf. God! Er zit toch een chip in? Godsamme pap! Er stond een tientje op. Dat is niet op die chip, jongen.